Goedenavond. Vrouwen in de top. Ja, het vordert wel gestaag, maar heel hard schiet het nog niet op. Fred en Ria weten waarom. Het is toch ongelooflijk? Echt waar, nu blijkt weer dat er te weinig vrouwen op topfuncties zitten. Laat me niet lachen. Nou, daar zit anders wel wat in, Fred. Daar zit 0,0 in, Ria. Niks. Je bent echt een Neandertaler. Kijk, eindelijk. Die tijd, dat was een mooie tijd. De oertijd. Oh, man. Ik verlang er weer naar terug. Echt. Ja, die vrouwen begonnen niet over procent, hoor. Toen, nee. Als ze er wel over begonnen, bam, met die knots op hun glazen plafonneren. Ik heb recht op een topfunctie. Maar dan maak ik er alleen maar een zootje van. Over procenten, over het glazen plafond en over topfuncties voor vrouwen gaat het vandaag wel. Hoe kun je het tij keren en wat kunnen we leren van de Limburgse topvrouwen? Daarover vandaag met Topvrouw Nederland, Rianne Letchert, rector magnificus van de Universiteit Maastricht. Dorrie Eilers, directeur van Neptunus in Kessel en topsporter Maartje Pauwme. De tijd is rijp voor meer Limburgse vrouwen in de top. Dat vindt ook Eve Langeveld, aanjager van de Topvrouw Limburg-verkiezing. Welkom bij deze speciale uitzending van Avondgasten. U raadt het, over topvrouwen Limburg. Hartelijk welkom. Ja, het gaat er de laatste jaren wel steeds vaker over. Meer vrouwen in topfuncties, maar verandert er ook echt iets? Daarover vandaag Rianne Letchert, hartelijk welkom. Ja. En Dorrie Eilers hier aan tafel, welkom. Mevrouw Eilers, we hadden afgesproken te tutoyeren. Precies. Dus dat zullen we heel ook graag. doen. Ik begin met jou, Neptunus, een bedrijf in Kessel gespecialiseerd in tenten en accommodaties voor evenementen, voor beurzen of voor vliegvelden. Die opdrachten die vielen door de coronacrisis natuurlijk helemaal bij u weg. U bent afgelopen jaar XL-tenten gaan maken voor de teststraten in Urmond en ook nog bij het ziekenhuis in Maastricht. Geen evenementen. Een jaar vol tegenslag, zo mag je het eigenlijk wel zeggen. Crisismanagement, doe je dat anders dan een man? Dat is een hele goede vraag, dat weet ik niet. Nou ja, goed, je gaat toch op je gevoel af. En kijk, het afgelopen jaar is natuurlijk voor mij echt totaal anders geworden dan gepland. Nou goed, ook in de privésfeer. Mijn moeder is dan overleden. Maar goed, ook inderdaad wat je zegt, zeg maar geen evenementen van het een op het andere moment. Ja goed, en dan ga je toch kijken van ja, hoe kan ik mijn bedrijf nog gezond houden? Hè? En hoe lang gaat het duren? Want je hebt eigenlijk geen vooruitzicht. Dus ja, je gaat wel heel snel andere maatregelen nemen om deze tijd, in ieder geval om deze crisis door te komen. Ja, maar je bent een succesvol bedrijf. Je hebt voor het eerst eigenlijk tegenslag. Daar kom je jezelf ook wel tegen, denk ik. Ja, absoluut. Ja, weet je, ik ben normaal gesproken altijd heel erg outgoing. Goed, we hebben een internationaal bedrijf, dus ik reis ook heel veel. En nu is het in één keer Kessel. En ja, ik ben nog nooit zoveel in Kessel geweest als het afgelopen jaar. En ik heb ook een hele andere functie gekregen. Want normaal ga ik naar recepties, naar het entertainen van onze klanten en netwerken en dat soort dingen. En dat is gewoon helemaal weggevallen. En ja, dus ik ben het afgelopen jaar met name bezig geweest met de interne organisatie. En ja, handen vol daarmee. Daar heb ik het best wel heel erg druk mee gehad, ja. Even oversteken, Rian. Sinds 2016 rector van de Universiteit Maastricht. Een vrouwelijke rector. We pakken de beelden er even bij, want ja, dat is natuurlijk een mannenbolwerk puur zang. Al weet ik hoe lang. Eeuwen. Al eeuwen. Ja. Mannen in toga's bij de opening van het academisch jaar. En hier zien we een jonge... Mooi beeld. Mooi beeld. Ja. Met handen schudden, met Martin Pauw. Wat dacht jij? Moesten zij meer aan jou wennen als jonge vrouw en rector of jij aan hen? Ik denk wel allebei. Ik moest heel erg wennen aan het feit dat ik in zo'n positie kwam. Niet zozeer omdat ik vrouw was, maar omdat ik natuurlijk jong was. En ik weet nog goed bij de opening van het academisch jaar, waarbij ook die wisseling plaatsvond, dat daar een hooglerarenkorps in de Sint-Janskerk zit. Veel ook mannen inderdaad, van ook wel een andere generatie. En dan ga ik daar in die toga met die ketting staan. Ik herinner nog goed dat ik dacht, wie denk ik wel dat ik ben? Dat ik hier leiding aan ga geven aan zo'n intellectueel volk op mijn leeftijd, die nog gewoon ook heel veel moet leren, hè? Laten we eerlijk zijn. Zo'n jonge vrouw. Was het een risico nemen toen? Nee, heel erg. Voor mij, maar ook natuurlijk voor de instelling. Hè? Kijk, de instelling kiest voor een persoon die 0 bestuurlijke ervaring op dat niveau heeft. Dus dat is een enorme gok. En voor mij een afbreukrisico. Want stel, ik zou totaal onderuit gaan. Ja, dan moet je nog maar hopen dat je terug kan in de wetenschap of in een andere positie. Dus het is risico volledig.
We hebben het vandaag over vrouwen op topfuncties. Hoe lang moeten we het hier nog over gaan hebben, Dori? Ja, wat mij betreft, ik vind altijd... soms wordt er ook wel te veel over gesproken. Hè? Ik denk altijd, als je een droom hebt en je hebt een ambitie om iets te bereiken, dan, ik denk als je daar heel hard voor vecht, en dan kun je dat ook bereiken. En dan kunnen er nog zoveel mensen om je heen staan die zeggen van ja, je kunt dat niet, of je dan man of vrouw bent. Maar ik denk als je iets wilt, dan lukt dat ook. Ja. Ze won 2 keer goud in Peking en in Londen en 1 keer zilver in Rio. Maartje Pauwme, we spreken haar zo meteen. En die zegt namelijk precies hetzelfde als wat jij zegt. Over een dikke week is de verkiezing van Topvrouw Limburg 2021. Er zijn heel veel selectieprocedures geweest en heel veel kandidaten de revue gepasseerd. 3 kandidaten uiteindelijk over en in de race. Momenteel werk ik als advocaat en ben ik partner bij Boel Sanders Advocaten. Mijn focus is arbeidsrecht en het pensioenrecht. Waarom wilde ik advocaat worden? Ik kon slecht tegen onrechtvaardigheid. Nu nog steeds niet. Jaag je dromen na. Stel jezelf echt een doel in het leven en ga dat achterna. En laat je niks wijsmaken, laat je niet van je pad afbrengen. En als je wel af en toe van het pad afkomt, er zijn meerdere wegen die naar Rome leiden. En soms kom je wat hobbels op de weg tegen. Ja, die moet je nemen. Je wordt er wel sterker van en je leert er veel van. Ik ben bestuurder hier van Maastro Clinic in Maastricht en in Venlo. Dat doe ik 4 dagen in de week. En 1 dag in de week ben ik professor aan de Universiteit van Tilburg. Daarnaast zit ik in de Raad van Commissarissen van Zo Wonen. En ik zit in de Raad van Toezicht van Meander, dat is een ouderenzorgorganisatie. Ik ben van eenvoudige komaf, maar ik ben nog op mijn 50ste begonnen aan promotieonderzoek en ik ben op mijn 60ste professor geworden. Dus als je een droom hebt en je stelt doelen en je gaat achter die doelen aan, dan kun je hem realiseren. En dan ben ik er echt van overtuigd dat er heel veel topvrouwen zijn. Dan voel ik mij geslaagd in het meedoen aan Topvrouwen Limburg. Ik ben storemanager van de Bijenkorf Maastricht en in die rol ben ik eindverantwoordelijk voor het totale resultaat van de Bijenkorf Maastricht. Ik denk dat ik authentiek ben, dat ik oprecht ben en gedreven. En dat zijn voor mij belangrijke eigenschappen waardoor ik anderen probeer te inspireren om ook voor datgene te gaan wat ze heel graag willen. Ik denk dat andere vrouwen dat zeker nodig hebben, omdat het voor vrouwen niet altijd vanzelfsprekend is dat je de top bereikt. Op het moment dat je in de finale komt, ja, dan moet je er gewoon voor gaan en dan moet je ook willen winnen. Anders moet je natuurlijk ook niet meedoen. Ja, je kunt nog steeds stemmen. Kijk even op l1.nl/topvrouwen. Eve Langeveld is voorzitter van de stichting Topvrouw Limburg. Goedemiddag mevrouw Langeveld. Ja, je denkt anno 2021, zo'n verkiezing, zo'n Topvrouw Limburg verkiezing, dat is helemaal niet meer nodig. Ja, dat zou je inderdaad denken. Maar helaas zijn er nog wat stappen te nemen. Hè? We hebben in Nederland kennen we een lage participatie van vrouwen. Veel vrouwen werken in deeltijd. En ook de doorstroming van vrouwen naar de top, dat stagneert eigenlijk toch al heel wat jaren. En daarmee blijft heel veel talent en potentieel blijft onbenut. En dat heeft ook weer een effect op de maatschappij, economisch, maar ook maatschappelijk gezien. Een voorbeeld is dat nu nog altijd, heden ten dagen 47%, bijna de helft van alle vrouwen financieel afhankelijk is. En daarnaast zijn er ook diverse onderzoeken geweest waaruit blijkt dat we met z'n allen toch miljarden mislopen doordat die ongelijkheid er is. En dan heb ik het alleen maar eigenlijk over cijfers en economie. Maar als je gaat kijken naar wat dat dan maatschappelijk doet, een maatschappij waarin inclusiviteit en diversiteit op een mooi level zitten en waar voor iedereen gelijke kansen zijn, dat is toch iets waar we heel graag willen bereiken en waar het ook gewoon heel prettig wonen is. Dus we hebben echt nog iets om samen voor te gaan. En wat mij betreft mag er een versnelling plaatsvinden, zowel in het bedrijfsleven als ook in de publieke sector. En die verkiezing, wat voegt die dan precies toe? Ja, wat voegt die toe? Kijk, met zo'n verkiezing laat je sowieso zien dat Limburg genoeg topvrouwen heeft die in staat zijn om prachtige bedrijven neer te zetten, maar ook mooie, goede functies in te nemen.
En daarnaast is het zo dat het een stukje bewustwording vaak nodig heeft. Van dat er ongelijkheid is. Maar ook wat die ongelijkheid voor een effect heeft. Zoals ik eigenlijk zojuist ook schetste. Ja, en daarnaast is natuurlijk met deze kandidaten... iedereen kan op zijn tijd een rolmodel gebruiken. Een rolmodel inspireert, motiveert, laat je in feite de weg zien. Maar laat ook zien dat het mogelijk is, ook als het een keertje tegenzit. En dat vind ik ook heel mooi dat deze kandidaten... natuurlijk vertellen ze hun eigen verhaal, maar dat verhaal gaat verder dan zichzelf en het bedrijf. Daar komen deze thema's ook naar voren. Het is een vaak gestelde vraag, maar wat is de meerwaarde van vrouwen in topfuncties aan boord van bedrijven? Nou, laat ik het volgende zeggen. Kijk, een man bestaat niet alleen maar uit mannelijke eigenschappen... en een vrouw ook niet alleen maar uit vrouwelijke eigenschappen. Maar het is wel zo dat... dus dat is een combinatie. Maar je ziet bij vrouwen de vrouwelijke eigenschappen... zoals, die kunnen vaak goed luisteren, vaak beschouwend zijn... niet meteen een mening klaar hebben, empathie tonen en dat ook overbrengen. Samenwerken kunnen ze vaak heel goed. En dat zijn allemaal aspecten, risicomijdend gedrag... die je nodig hebt in tijden van veranderingen. En zeker zoals nu, dat er onverwachte veranderingen zijn. En soms zelfs disruptief. Hè? Kijk naar COVID. Dan heb je die skills van vrouwen, die eigenschappen heel hard nodig. Nu en naar de toekomst toe. Dus het is gewoon belangrijk dat we met z'n allen zorgen. En natuurlijk is het ook belangrijk dat we die mannelijke eigenschappen daarmee combineren. Hè? Het is een samengang. Maar samen ga je dit wel bewerkstelligen. Ja. Hartelijk dank voor de toelichting. Ja, en als je wil weten wie er gaat winnen of als je wil stemmen, kijk eventjes op onze site. En de uitzending is op 22 april. Topvrouw Limburg. Mevrouw Leensert, Rianne, 2019 Topvrouw Nederland, Topvrouw van het jaar uitgeroepen. Jij zei toen meteen diezelfde avond wat jouw doel was. Kijk even mee. Het belangrijkste doel zou eerst in mijn eigen sector toch dwars door het glazen plafond heen breken. De jonge vrouwen helpen om uiteindelijk de top te kunnen bereiken. En daarnaast voor mij toch ook echt wel dat thema van een veilige werkomgeving creëren binnen de universitaire sector. Dat is een sector die me heel nauw aan het hart ligt. En me daarvoor inzetten is wel, daar zal ik aan het einde van het jaar wel op willen terugkijken. Ja, daar heb ik iets bereikt. Het glazen plafond doorbreken. Is dat gelukt in die 2,5 jaar? Nou, dat zou too much zijn misschien, maar we zijn wel aan het stijgen. Maastricht onze universiteit was het afgelopen jaar de snelste stijger in de sector als het gaat over vrouwelijke hoogleraren. En dat betekent dat we onze streefcijfers gehaald hebben. Dus daar ben ik trots op, maar dat is niet voldoende. Want wat we ook weten uit onderzoek is dat je eigenlijk 30% van een bepaalde groep in je organisatie zou moeten hebben, waarna het pas echt automatisch blijft en wordt. Wat je nu moet doen is nog steeds door allerlei positieve maatregelen dat stimuleren. Terwijl als de gemeenschap er dusdanig uitziet dat 30% vrouwen er zijn of mensen met een andere etnische achtergrond, dan wordt dat normaal. Nou, daar zijn we nog niet. Wij zitten nu op 26, dus ik heb nog wel wat te doen er is nog om werk aan de winkel. 30% te halen. Als jij moet kiezen, Dori, bij een vacature tussen een vrouw en een man met gelijke kwaliteiten, wat wordt het dan? Met gelijke kwaliteiten zou ik absoluut voor een vrouw kiezen. Maar dat komt ook bij ons, zijn de vrouwen ook in de minderheid. Dus goed, we hebben natuurlijk ook heel veel functies die niet beoefend kunnen worden door een vrouw. Maar ik vind altijd een goede mix tussen man en vrouw. Vind ik wel heel prettig. En dat is ook bewezen dat vaak ook echt wel positief werkt binnen een organisatie. Want wat merk je ervan als er meer vrouwen bij jullie rondlopen? Nou, en ook in leidinggevende functies? Nou goed, zeg maar meer tevredenheid onder je klanten in ieder geval. En dat is ook wel bewezen dat zeg maar, doordat je een goede mix hebt, dat in ieder geval zeg maar wel positiever is. Maar in het glazen plafond, is dat iets waar jullie bij Neptunus mee bezig zijn? Dus echt zorgen dat er meer vrouwen, zoals het dus bij de universiteit, binnenkomen en ook op topfuncties? Nee, ik heb dat sowieso nooit ervaren zelf. Maar goed, het komt misschien ook omdat ik in een familiebedrijf werkzaam ben. Dat zou kunnen, dat de reden is. Maar het glazen plafond, nee, dat ken ik helemaal niet. Het klinkt, als je jou zo hoort, dat jij er helemaal niet mee bezig bent. Nee, dat ben ik ook niet. Want kijk, ik vind ook gewoon dat de juiste mensen, of dat dan man of vrouw is, dat maakt mij helemaal niks uit. Er moet gewoon iemand die
de juiste persoon op de juiste positie zetten. En, dus ik ben daar eigenlijk zelf ook totaal niet mee bezig. Nee. En jij dan, Rianne, bij jou aan de universiteit? Ja, in onze sector zitten gewoon structurele weeffouten. Ja. Waardoor vrouwen die er wel zijn in de lagen voordat ze naar bijvoorbeeld hoogleraar of leidinggevende gaan, gewoon niet kunnen doorstromen. En dat zit hem in allerlei impliciete biases die wij hebben als we mensen selecteren. Ja. Vaak kies je dan toch iemand die op je lijkt. Nou, als een mannencommissie mensen zoekt, nemen ze vaker een man aan dan een vrouw. Er zijn allerlei redenen waarom onze dames toch niet kunnen doorstromen. En ja, dus ik moet er wel echt mee bezig zijn. Ook de vrouwen moeten daar iets in doen. Niet alleen de mannen die selecteren. Dus die commissies moeten veel diverser worden samengesteld. Maar ook de vrouwen zelf moeten nog meer dan ze al doen voor zichzelf opkomen. En op een gegeven moment ook die promotie opeisen. Ik had vandaag nog een gesprek met een jonge vrouwelijke collega die zei, ja, ik mag mijn dossier niet indienen voor de volgende stap. Ze zeggen dat er geen geld is. Ik zeg, ja, wat doe jij nou? Blijf jij dan nu wachten? Je moet dat gaan opeisen, want jouw dossier is klaar. En een man zou dat al meteen gaan doen. Ja, en een vrouw denkt, nou, dan wacht ik wel weer nog een half jaar. Daar zit een verschil. Ik denk als ik in mijn wereld kijk, dan zeg maar zeker ook in organisatiebureaus en zo zitten eigenlijk al heel lang echt wel veel vrouwen die daar aan de top staan. En ik ben ook lid van een organisatie Women's Biz die zeg maar waar dames actief zijn die een eigen bedrijf hebben, die internationaal zaken doen. En, weet je, ik zie het echt gewoon steeds meer om me heen. En ook als ik naar andere familiebedrijven kijk, er zijn er heel veel commissariaten die ingevuld zijn door vrouwen. En ik zie het echt gewoon groeien. Maar dat zijn commissariaten, komen daarna dan de besturen ook? Ja, nee, absoluut. Want die blijven nog achter. Ja. Maar ik zie het om mij heen in ieder geval echt wel veranderen. Ja. Waar het ook veranderd is in de topsport. Ik zei het zojuist al. Ze won 2 keer goud in Peking en in Londen. En zilver in Rio, Maartje Pauwme. Ze is 35, de oud-hockeyster uit Limburg, uit Geleen. Ik sprak haar eerder vandaag over de verschillen tussen de waardering voor mannen en de waardering voor vrouwen in de sport. Want mannensport staat al jaren hoger in aanzien. Ik vroeg aan Maartje Pauwme of zij daar nou langzaam verandering in ziet komen. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het steeds wat dichter bij elkaar komt. Ook zeker als je naar de Olympische Spelen kijkt, zijn eindelijk zeg maar, alle sporten zeg maar, die op de Olympische Spelen zijn er ook voor vrouwen. Dus ik denk dat het wel steeds wat dichter bij elkaar komt. Maar uiteindelijk zie je wel gewoon dat de mannensport wat dat betreft nog altijd hoger gewaardeerd wordt. Wat je net al zegt, weet je, hogere salarissen, hoger prijzengeld. Eigenlijk bijna altijd alle finales die op zondag zijn voor de mannen en de vrouwen een dag eerder. Dus daar zie je wel verschil in. Maar ik heb wel in die laatste jaren wel echt gemerkt zeg maar, dat het dichter bij elkaar komt. En ik heb nog eventjes gekeken. Volgens mij was het de laatste keer dat toen we naar de Spelen van Rio gingen, was het zelfs zo dat de aantal vrouwen van de Nederlandse ploeg hoger was dan het aantal mannen. Dus dan zie je wel dat er steeds meer vrouwelijke sporters naar de Olympische Spelen gaan en op hoog niveau presteren. Ja, dat zie je sowieso, hè? Steeds meer vrouwelijke topsporters. Of ze gaan op een of andere manier zorgen dat ze meer in de picture komen. Anne van der Breggen, jijzelf natuurlijk. Lieke Martens, Daphne Schippers. Denk je dat het bedrijfsleven nog wat kan leren van de sport van die topsportvrouwen? Denk ik zeker. En ik denk ook zeker dat er altijd veel parallellen zijn zeg maar, tussen het bedrijfsleven en die topsport. Maar ik denk wel wat je echt vanuit de topsport mee kan nemen is het doorzettingsvermogen van sporters. Zeg maar het echte willen. Dus zeg maar, ik vergelijk het altijd met dat heel veel mensen roepen dat ze iets heel graag willen. Maar ben je uiteindelijk ook bereid zeg maar, om te doen wat daarvoor nodig is voor hetgene wat je echt wil. En dan zie je toch dat er heel veel mensen dan afhaken. Dus die 2 dingen, het doorzettingsvermogen en het echte willen, zeg maar, het zijn wel echt dingen die je vanuit de sport mee kan nemen. Ja, en echt dat het echt voor je doel gaat. Zeg maar, daar echt dingen voor opofferen zeg maar, om datgene te bereiken wat jij graag wil. Dat zijn wel echt dingen die topsporters natuurlijk ten top hebben. En ergens volle bak voor gaan, ja. Ja, jij noemt opofferen. Wat heb jij allemaal moeten opofferen? Nou, kijk, voor mij uiteindelijk heeft dat nooit echt gevoeld als opofferingen. Omdat hockey en het hoogst haalbare Olympische Spelen, zeg maar, dat was gewoon hetgene wat ik het allerliefste wilde bereiken. Dus voor mij was dat hetgene wat ik het allerliefst deed. Maar als ik daar nu zo achteraf op terugkijk, denk ik soms wel eens van wow, ik ben best wel egoïstisch geweest. En heb ik wel respect voor de mensen die om mij heen geleefd hebben. En die mij toch altijd hebben laten doen, zeg maar, wat ik op dat moment nodig had. En wat ik dacht dat voor mij het beste was. En dat stukje, zeg maar, het mentale stuk waar ik er wel 2 keer, zeg maar, echt best wel een tik gehad heb. Ja, dat is wel echt iets wat bij
presteren hoort, denk ik. Zowel in het bedrijfsleven denk ik als in de topsport. Dat als je zo vol voor iets gaat, hangen daar ook consequenties aan, zeg maar, aan de andere kant. Omdat je op eigenlijk zo'n dun lijntje, op zo'n randje leeft, zeg maar, altijd van net goed of net te ver gaan, zeg maar. En is het bij mij ook, zeg maar, 2 keer te ver gegaan. En heeft me dat wel wat gekost, zeg maar, een aantal maanden eigenlijk weer om terug te komen. En een minder leuke tijd voor mezelf. Heel kort aan het eind, heb je een tip voor jonge vrouwen die kijken en die hun carrière nog voor hun hebben liggen? Het allerbelangrijkste is dat je iets vindt, zeg maar, wat je echt leuk vindt om te doen en waar je dus ook vol voor kan gaan. En ik denk dat dat wel misschien wel het allerbelangrijkste is van als je wilt starten, zeg maar, met je carrière in de ondernemingswereld. Ja, doe wat je leuk vindt, dat zei Maartje Pauwme. Ik zag jou knikken, Rianne. Offers brengen, het kost altijd iets. Wat kost het jou? Privé-tijd, met name. Ja, je moet, als je in mijn geval ook een eindverantwoordelijke functie hebt, dan kun je niet zeggen om 5 uur... nou, ik ben er niet meer. Dat geldt ook voor de weekend. Dat is altijd wel iets wat weer aandacht behoeft. En, dus je moet daar niet over zeuren. Want als je daar continu jezelf tekorten in vindt schieten, ook wat je geeft aan bijvoorbeeld vrienden, privé, en wat je daar ook zelf uit wil halen, ja, dat is de keuze. Dat is de consequentie die je moet maken. Dus daar ben je ook wel wat egoïstischer in. En vrienden weten dat ook. Die weten, ja, je hebt deze baan, dus ik ben niet de dagelijkse vriendin, zo noemen ze het ook, die altijd klaar staat. Nee, dat kan ik ook niet. Dat kan ik ook niet waarmaken. Ik probeer naar mijn kinderen daar al de tijd die ik heb daarin te investeren. Dat is super fijn en belangrijk. En alles wat ik daarboven nog kan doen, vind ik ook fijn, maar dat lukt heel vaak dus niet. Dat is een offer. Het is gewoon een consequentie. Ik weet niet of het een offer is. Ja. Het is een keuze. Je hebt ook nevenfuncties ingeleverd, zei je. Je hebt zelf een zwaar jaar gehad, een echtscheiding ook. Zijn dat ook offers? Ja, maar die zitten niet in de baan. Nee, die zijn niet door de baan ontstaan. Nee, want dan zou je nog denken, zit daar qua werk-privé-balans, dat heeft hele andere oorzaken. Want uiteindelijk is, kijk, als jij een baan hebt waar je, zoals Maartje net ook zei, echt wel je plezier en een beetje je hobby van hebt kunnen maken, hè, van je hobby je werk, dan voelt het ook niet als werk. En dan kom je ook thuis en dan ben je vrolijk. En dan zien kinderen ook niet een vermoeide moeder die met hekel naar de werk gaat. Dus dat is het niet. Herkenbaar, Dori, dit? Ja, zeker. Ik heb ook 2 zoons. En ik heb ook altijd heel veel gewerkt. Kijk, afgelopen jaar 2020 was natuurlijk een heel bijzonder jaar. En weet je, heb ik ook dingen moeten doen die ik ook echt niet leuk vind om te doen. Zoals? En die ook wel gewoon heel spannend waren. En ik had 300 medewerkers bijvoorbeeld en ik heb er nu nog 200. Dus ik heb ook van heel veel medewerkers afscheid moeten nemen. En er waren medewerkers bij die mijn vader zelfs nog aangenomen heeft. Dus we hebben echt van 33 personen hebben wij afscheid genomen of moeten nemen. En de rest liepen de contracten vanaf. Dus maar in totaal toch 100 man. Ja. En weet je, dat zijn dingen, die ga je echt niet in de koude kleren zetten. Dus maar goed, dat zijn wel dingen die je gewoon moet doen op dat moment. Maar offers brengen, dat horen we van Maartje, van jullie. Denken vrouwen daar meer over na? Is het daarom misschien dat we ze minder terugzien in topfuncties? Nee, weet je, dat zijn gewoon dingen die moeten gebeuren. En kijk, ik heb alleen maar in voorspoed geleefd. Hè. Ik heb zowel privé als zakelijk eigenlijk nooit tegenspoed gehad. En de afgelopen jaren heb ik gewoon alles voor de kiezer gekregen wat ik me maar kan bedenken. En en ik moet zeggen dat ik daar gewoon enorm veel van geleerd heb het afgelopen jaar. En ik heb ook dingen gedaan die ik anders niet zou doen. Dus weet je wel, het is ook wel weer een heel leerzaam jaar geweest voor mij. Ja. Dus. Denk jij dat wel, dat vrouwen daar meer over nadenken? Over dan moet ik dat offeren en dan is dat de winst. Als ik het afweeg, doe ik het niet. Laat maar even zitten. Ja, ik heb bijvoorbeeld nu de afgelopen tijd, krijg je wat vaker mensen die zeggen, oh jij wil vast een Haagse carrière. En dan, als ik daar dan over nadenk, dan is voor mij wel de afweging ook, wat doet dat met mijn privéleven? Wat ik nou nog over heb, hè? Laten we eerlijk zijn. En dan zou dan zomaar die balans voor mij echt voor privé kunnen gaan uitslaan. In plaats van, dan ga ik ook nog in deze fase, waarin de kinderen nog jong zijn, een Haagse carrière eventueel nastreven. Nee, dan zou ik dan ook mijn privé-situatie echt in afwegen. Ja, zeker. Nou, werken jullie allebei heel erg veel. Veel uren. Heel veel vrouwen, hoorden we net ook van Eve Langeveld, werken parttime. Daar zei zij van, dat zou je indirect kunnen opschroeven. Denk jij daarover?
Ja, goed. Ja, ik heb nooit parttime gewerkt. Ik bedoel, net zoals jij, ook als het moet, 80 uur in de week of wat dan ook. Maar ja, dat heeft ook wel een stukje met verantwoordelijkheid te maken, denk ik. En ook je doel nastreven. Hè? Kijk, en ik wil niet zeggen dat je 80 uur moet werken, want dat hoeft helemaal niet. Maar ik zit toevallig in een business waar je gewoon 7 dagen in de week paraat moet staan. En ook 's avonds. Ja, en in de weekenden. Maar goed, je kunt ook een baan hebben of een bedrijf hebben wat gewoon van maandag tot vrijdag runt. Hè. Dus, het hoeft niet, dus het dat hoeft is eigenlijk niet, wat je nee, zegt. Het hoeft niet. Ja. Dus het is net inherent aan het bedrijf waar je aan je functie en je bedrijf. En je functie, ja. Helemaal aan het eind, want je hoorde van Maartje al een tip voor jonge vrouwen die aan het begin van de carrière zijn. Wat is jouw tip, Rian? Ik denk dat je echt wel moet gaan zoeken wat bij jezelf past. Of dat dan een carrière is met 80 uur per week of niet. Je moet gewoon je eigen keuzes maken. Eigen keuzes maken. Keuze. En daarvoor gaan en je niet laten afleiden door allerlei maatschappelijke druk. Wat wel en niet goed zou zijn. Je leeft maar 1 keer. Volg gewoon toch echt wel je eigen pad. Ja. Ja, goed, ik vond het wel leuk, want die filmpjes van zeg maar de topvrouwen die nu genomineerd zijn, die hebben het toch allemaal over hun dromen. Dus ik zou zeggen, jaag je dromen na en doe vooral waar je heel erg gelukkig van wordt. Ja, dat is eigenlijk een beetje hetzelfde wat jullie zeggen. Ja. Doe waar je gelukkig van wordt, want dan voelt het niet als werk en ook niet als offers brengen. Hè? Ja. Dank voor jullie aanwezigheid hier. 22 april, niet vergeten, dan kiest Limburg de topvrouw 2021 uit die 3 kandidaten. En op onze site vind je alle informatie als je nog mee wil stemmen. Dank voor het kijken. Tot morgen. Dank u wel voor jullie.